naar achter is de ingang. En dit is altijd mooi. Welkom bij deze nieuwe vlog. Wij zijn de familie Meijers. Leuk dat jullie kijken naar onze nieuwe vlog. Kijk gezellig mee vandaag. Nou, ik ben een klein uurtje ben ik thuis van het werk. En ik heb hier thuis een en ander heb ik al gedaan. Maar ja goed, dat is voor zover is dat helemaal klaar. En ik wou even een lekker geroosterd brood even maken. Met smeerkaas. Ja, ik kan wel even een blik geven. De stoelen... En dat allemaal, dat moet nog allemaal opgeruimd worden, zoals jullie zien. Ja, de kat zit heerlijk op de bank. En ja goed, dan gaan we even zien hoe het vandaag gaat lopen. Dus in ieder geval, heel veel kijkplezier en kijk gezellig mee vandaag, zou ik zeggen. Dus ja goed, ik had vanmorgen, kan ik wel even vertellen, ondertussen is dat brood nog aan het roosteren. Vanmorgen ging ik weg van hier om naar mijn werk toe te gaan vanmorgen vroeg. En op een gegeven moment begon het een klein beetje te sneeuwen. En op een gegeven moment, ik heb mijn werk heb ik gepakt. Ik wil weggaan. Bakken met sneeuw. Nou, ik heb zo'n dikke vlokken nog nooit gezien. Echt, er waren echt van die... Zulke dikke vlokken. Echt van die... Zo, die kwamen recht in mijn gezicht op af en tegen mijn bril en dat soort dingen allemaal. En ja goed, het was even een ravage vanmorgen. Maar ja goed, ik heb mijn werk heb ik wel afgemaakt. En ondanks de sneeuw, want ja goed, ik kan het wel heel even laten zien, want de sneeuw begint al langzaam weg te gaan. Want wat jullie zien, ja, die lag helemaal vol met sneeuw. Dus dat was dan wel weer even ook wel weer leuk. En ja goed, het is wat het is. Oh, sorry. Dus in ieder geval, ja goed, het brood zoals jullie zien is klaar. Ik ga het heel even, ga ik dat lekker eten. En dan praten we dadelijk even wel weer verder. En dan laat ik de rest ook wel even zien wat ik al gedaan heb. Dus in ieder geval, dat is dat. En dan zie je mij zo. Zo, ik heb de lunch heb ik op. Dus ik heb het ook even opgeruimd en dan wou ik even hier beneden even dit allemaal even opruimen en terugzetten op de plaat en dat soort dingen. Dus dat ga ik eerst even doen. Ik heb lekker geluncht, was heerlijk, lekker grootste brood, een keer wat anders hè, als tosti. Dus ja, in ieder geval, hier ga ik eerst even mee aan de slag en dan is het weer klaar. En de kat heeft de hele morgen heeft hij op bed gelegen, het begin van de middag, dus... Ja goed, het is wat het is en dan ga ik daar even mee aan de slag. Tot zo meteen. Zo, ik heb het weer helemaal weg. En, of weg, moet je mij horen. Ik heb het even allemaal op zijn plaats gezet en opgeruimd. En dan ga ik heel even naar boven, want ik had nog een was aangezet. Want die vanmorgen toen ik wegging had ik aangezet. En dan is dit de tweede wasmachine. Dus die is over een kleine anderhalf uur is die ongeveer klaar. Linda is werken, Daan is naar school en die komt straks wel weer thuis. Dus in ieder geval zal ik eerst even dit laten zien. De was die moet nog gewassen worden. Dit is dan de witte was wat ik al gewassen heb vanmorgen en opgehangen. En hier moet nog een en ander even nog opgeruimd en teruggezet worden. En ik wil hier nog het bed even opmaken. Dus ja goed, in ieder geval, ik ga daar hier even mee aan de slag. En dan is dat in ieder geval dadelijk al klaar. En dan praten we zo even verder bij. Zo, ik ben even een tijdje verder. En ik heb het bed heb ik opgemaakt. Dus dat is ook alweer lekker schoon. En hier heb ik ook alweer alles even opgeruimd en op zijn plaats gezet. En dan was ik van plan om te gaan douchen. Dan heb ik dat in ieder geval al gehad. En dan is dat ook weer klaar. En dan ja, gaan we het zien vanmiddag hoe en wat en waarom. Sowieso wil ik kijken zoveel mogelijk weg te wassen vandaag. Wat het gaat, dat gaat.
En dan, ja goed, gaan we het zien. Ja, ik vind het even fijn om even tegenaan te leunen, tegen de muur. Dus ja goed, dat is dat. En dan ja, spreek jullie zo meteen wel weer. Okidoki. Ik heb me heerlijk gedoucht en ik heb me aangekleed. Dus in ieder geval, dat is dat. Ik had ook tijdens de douche even het raam hier open. Maar die ga ik nou even weer dicht doen in verband met de kou wat buiten is. En even kijken hoe ver de was is. Want ik was vanmorgen klaar met werk en ben ik gelijk naar huis toe gekomen. Dat is allemaal niet erg. Oh, hier staat geen wasmachine, hè? Oh, een minuut of 20 moet die nog. Dus ik ga in ieder geval even nu schoenen aandoen. En dan even jas. En dan ga ik even tanken met de scooter. Want ja, anders kan ik morgen weer niet rijden. Dus in ieder geval, dat ga ik eerst even doen. En dan... ja, gaan we even kijken. Zo, ik heb mijn schoenen aangedaan. Kijk maar. En dan ga ik even de jas en de spullen even pakken. En dan ga ik even naar de tankstation. En dan... ja, is dat ook weer gedaan. Dus, in ieder geval, dat is dat. Dat ga ik eerst even doen. En dan spreek ik jullie later. Zo, ik heb de jas aangedaan. En ik ga even naar de stal. Ik ben blij dat het nou wat droger is nou. Gelukkig. Kijk maar. Het is wel bewolkt, maar... Ja, goed. Het is wat het is. En... Yes. Alright. Dus dan zet ik even de... Oh, wat een donker licht in één keer. Hè? Dus, ja goed. De scooter was dan behoorlijk ondersneeuwd. Ik ga dat even doen, dan spreek ik jullie later. Bij tankstation, ja goed. De scooter moet ook getankt worden. Dus ik ga dat heel even doen. Zo, dan zitten we vol. Het gaat wel iets vlugger als met de auto, hè. Ja, goed. Hij rijdt niet op water. Ik wil de knop dicht doen. Dus, ja goed, ik sta bij pomptien. Dus. En hier is de snelweg. Van tankstation. Ik moet wel even betalen. Dus, dat ga ik eerst even doen. En dan spreek ik jullie zo. Zo, betaald. Dus ik ga de helm opzetten. Want, ja, dat is toch verplicht, hè? 1 januari. Dus in ieder geval, dat ga ik doen. En dan zie ik jullie zo meteen thuis. Yes, ik ga niet die kant op, maar ik ga die kant op. Oké, tot later. Yes, alright. We zijn thuis aangekomen. Dus dat is alweer gedaan en ik hoorde dat de was klaar was. Dus die ga ik heel even eruit halen. En dan kan ik die even weer ophangen. En ja goed, kijk. Dan halen we dat even uit de wasmachine. Wat gewassen is, dus weer lekker fris en fruitig. En dan, ja goed, dan ga ik dat zo even ophangen. Dus in ieder geval, dat is dat. En dan kan ik de volgende weer aanzetten. Dus ik ga naar boven. Zo, ik ben weer even een tijdje verder. En ik heb de was heb ik weer opgehangen. Dus, oh. Bijna opgehangen dan. Maar goed, die ga ik dan even ophangen. Zo. Zo, even... Ik had even mijn handjes nodig. Ja goed, dus in ieder geval. Nou is echt alles opgehangen. Dus dat is weer helemaal klaar. En ik ga heel even naar beneden. Want ik moet heel even wat nakijken. Want ik had deze. Die had ik toen. Dus even kijken of er eventueel... Of daar nog een van te verkrijgen is. Dat betwijfel ik. Maar goed, daarom ga ik eens even opzoeken op internet. Dus in ieder geval, dat is dat. Dat ga ik eerst even doen. Wasmand laat ik vallen. En dan ja, kan ik daar even mee aan de slag gaan. Omdat die deze pootjes, die is afgebroken. En ja goed, ik kan hem dan moeilijk neerzetten. Dus, maar goed, even kijken of wat. En dan misschien even bestellen. Maar anders kijken we wel een andere keer. Dus in ieder geval, dat is dat. Dat hebben we opgehangen. Linda komt ook zo thuis.
Dus die, oh nee, die kwam vandaag wat later. Omdat ze op het werk had ze een gesprek. Of wat? Ja, algemene gesprek. En ja, goed. Dan gaan we het zien. Dus dan zal ik dadelijk Daan moeten halen over een kwartiertje. En dan ja, is Linda dadelijk wel weer thuis. Dus in ieder geval, ik ga jullie even dat doen. En dan spreek ik jullie later. Zo, en dat is dat. En dat kleedje is ook weer gewassen. En ik heb die dweil even opgeruimd. Oh, er komt een toevallig net aan. Dus ja, ik. Ik kom Linda zo eraan. Ik kom ze net binnenvallen. Dus in ieder geval, ik ga het heel even nakijken. Even dat en dan. Ja, gaan we het zien, hè? Ja, dat is Linda. Da-da. Even nakijken. Dat is Linda. Ja, dus. Ja, want ik had gezegd dat je wat later was. Oh, Ik ben maar toch op is dat goed? tijd. Dus in ieder geval, dat is dat. We zijn weer bijna compleet. Linda is er ook weer, dus ik ga even dat nog even vlug nakijken. En dan ga ik zo Daan halen. Zo, ik heb mijn jas heb ik aangedaan. En ik ga nog even Daan halen. En dan is hij ook weer thuis. Ja, door die helm zijn mijn haren wat plat gaan zitten. Dus in ieder geval, dat is dat. Ik ga dat even doen en dan zien jullie hem zo meteen. Zo, ik ben weer thuis aangekomen en de tas staat. Oeh, wat is die zwaar? En Daan is ook er alweer. Dus die is er ook alweer thuis. Dus we zijn weer helemaal compleet. Ik ga even de tas opruimen. Linda is bijna klaar. En dan zien jullie haar zo meteen. Zo, Linda is er ook alweer. Ja. Lekker gedoucht en wel. Heerlijk. Dus in ieder geval, dat is dat. We zijn weer compleet. En dan gaan we even kijken dadelijk nog even een beetje rustig te zitten. En even bijkomen, hè? Wat een Ja. drukke dag. En Ja, is dan. ook rustig naar TV kijken. Ja, en in ieder geval. Ja, dan zie je ons straks met eten maken. Ja. Yes? Oké. We zijn even een tijdje verder. En hier is de kat. Hallo kat. En hier is Linda. We hebben ook even wat rustig aangedaan, maar we hebben ook even administratief. Administratief werk gedaan. Administratie, laten we daarop houden. We hebben ook even gedaan Ik aan. had even de wortels echten en We hebben wortels even wat gewoon. papier moeten versnipperen. Dus dat is ook weer gedaan. En ja, goed, de meeste mensen weten dat ze belasting moeten aangiften. Dus Ja. ik ben nog op een paar papieren aan het wachten. En ja, goed, dan is dat weer ook allemaal geregeld. En in de tussentijd heb ik net de was opgehangen. Ik loop even een rondje. En ook gelijk even een nieuwe aangezet. Oh. Ik hoorde jou iets over belasting zeggen. Ja? Volgens mij kan dat sowieso pas vanaf maart Ja, worden. 1 maart. Maar ik moet stukken hebben wat nodig hebben voor de belasting. Dus, maar dan weten heel veel mensen in Nederland weten het wel. Oeh, donker licht in één keer. Hè? Ja, het is heel raar weer. Maar goed. Ik heb hier de was heb ik hier opgehangen. En hier. Daar ben ik ook heel even mee bezig geweest. Ja, en Daan is buiten spelen met een vriendje. En de hamster ligt hier heerlijk nog te slapen. Dus in ieder geval, dat is dat. Dan is dat ook wel allemaal alweer gedaan. Buiten die ene was, dat moet dan nog gedaan worden. En de kat wordt nou al verzorgd. Heeft de kat ook weer gegeten? Dus in ieder geval, ja, dat is dat. We zijn weer toch weer even bezig geweest met alles. Want hij krijgt, de kat krijgt brokjes en natvoer door elkaar. Natvoer, ja. Dus ja, goed, dan zijn we toch, wat ik al zei, even bezig geweest. Ja, natvoer leggen we altijd in de ijskast. Dat hebben ze geadviseerd bij de dierenarts. Dus ja, dus in ieder geval, dat is dat. Dan komt dadelijk thuis en dan gaan we even zien hoe of wat. Dus ja, ik ben blij dat ik nog even kan zitten. We zijn toch nog buiten het werk. Zijn we toch nog flink bezig geweest met hier thuis met poetsen. En ja goed, ik heb de hut heb ik helemaal klaar om het zo te zeggen.
Dat is helemaal schoon. En daar zijn we ook wel hartstikke blij mee. En wat jullie hebben gezien. De bedden zijn opgemaakt. De was, de laatste was hebben we nou aangezet. En ja goed. En dan kreeg Linda kreeg net een berichtje. Dat de training vandaag helaas niet door kan gaan. Ja goed. Dat kan ook wel eens gebeuren in de wintermaanden. Dus in ieder geval, ja, Daan weet het nog niet. Maar dat hoort hij dan strakjes wel. En dan ja, gaan we het zien. Dus ik weet niet wat hij eventueel wil. Als hij bijvoorbeeld zegt van, goh, ik wil toch nog even. Ja, dan kan ik met hem even wat oefeningen doen. En dan is het geen uur vol, om het zo te zeggen. Maar even kijken of wat. Dus, maar in ieder geval voor vandaag is het afgelast, de training. En dan aanstaande zaterdag is toch de laatste zaalwedstrijd voor deze reeks. Dus dat is aanstaande zaterdag. Maar goed, in ieder geval, dat is dat. En, oh ja, en die zaalwedstrijd is in Landgraaf ergens. Bij UO 02 of zoiets, weet ik veel. In Landgraaf is dat ergens. Nogmaals, en ja goed. We gaan het zien hoe het gaat lopen vandaag. Dus in ieder geval, dat is helemaal klaar. De kat is weer helemaal verzorgd. Ik wacht nog even met eten maken. En dan komt dadelijk ook wel even thuis. En dan ja goed, gaan we het zien. Linda gaat nog even wat opschrijven op de kalender. Tot we het niet vergeten. Dat is wel handig. Want dadelijk heb je een afspraak staan. En dan ja, ben je het vergeten op te schrijven. Daarvoor is de kalender. Dat is wel makkelijk. Dus ja goed. En zo gaan we het zien dadelijk hoe of wat. Dus ja goed. Nogmaals, mocht Daan toch nog even willen voetballen. Dan kan ik eventueel over mijn hart strijken. En dan eventueel met Daan even wat oefeningen doen. En even gewoon kijken hoe of wat. En dan zien we het wel weer verder. Of hetzelfde zegt hij. Nee, ik wil vandaag niet. Met alle respect. Dus ja goed, en dan gaan we kijken. Dus in ieder geval, dat is dat. Het is nou ook zo donker allemaal. Door die sneeuw bij vanmorgen. Want ik zat er echt letterlijk in. Wat ik vanmorgen al zei. Ik voelde me net een sneeuwman. Of een sneeuwpop. Ja, Linda krijgt een berichtje. Dus in ieder geval, ja, dat is dat. En dan ja, neem ik jullie dadelijk mee met het eten maken. Wat we eten blijft nog even nog een verrassing voor jullie. En dan ja, gaan we het zien vandaag. Dus Linda. Ja. Wat wil jij nog vertellen? Ik ga even een berichtje lezen. En ja, wachten tot Daan is. Maar ja, slecht weer, maar meneer buitenkind. Ja, die wil toch echt even lekker buiten spelen. Ik heb gezegd 5 uur thuis. Dus het is nog 10 minuten om thuis te komen. Ja, ik zei al, en als Daan zegt van, goh, ik wil toch nog even een, wat oefeningen doen. Nee. Kan ik eventueel met hem gaan. Dus ja goed, zoals je ziet zitten we heerlijk op de bank. Ja. Huh? Dus in ieder geval, de kat is verzorgd. Ik die is helemaal klaar. Ik ben de kat op de andere gaan komen, maar dit is wel sneeuwen. Nee, is niet dat sneeuwen. Ja, kijk maar achterom, dat zag ik net duidelijk. Ja, dan gaan we toch even kijken. Regen of sneeuw? Wacht even af. Oh ja, ik zie het al. Kijk. Sneeuw. Zien jullie die vlokjes? Zie je? Beginnen weer te sneeuwen. Nou jong, dacht dat ik er vanaf was. Maar helaas. Ja, kijk maar. En we hadden al zoveel sneeuw gehad. Dus, maar ja goed. Daar ligt nog een beetje rotsen. Het is ook weer donker, hè. Het is echt barrenboos het weer. Ja goed, maar goed, we gaan het zien en dan gaan we even kijken of wat. Dus in ieder geval, dat is dat. Hè Linda? Ja. Wat zeg jij? Helemaal toppie. Dadelijk komt Daan. Dadelijk niet met de beter.
Ja, en, och, en nog wel even wat, hè. Daan mocht buiten spelen van ons. Dat is allemaal geen probleem. Was hij vergeten zijn schoenen aan te doen? Ja, dus, waar is hij nou mee? Naar buiten? Met zijn slipper. Met zijn slipper. Hij heeft wel sokken aan. Oh. Ja, dus die zal dadelijk wel natte voeten hebben. Ja. En dan, ja, goed. We gaan het zien hoe het reilen en zeilen is. Dus in ieder geval, dat is dat. En dan gaan we dadelijk nog even lekker eten maken. Dan neem ik jullie mee en dan gaan we het nog zien strakjes. Ja. Zoals jullie zien, het begint weer te sneeuwen. Hebben ze ook gemeld. Maar ja, goed. We gaan het even kijken hoe of wat. Dus in ieder geval, dat is dat. Ah, daar komt de kat. Kom maar. Kom zo. Ja. Ik heb weer vrouwtje. Heeft zijn buikje weer vol. Lekker gegeten, jongen. Ah, dan komt hij langzaam naar de Waal. Ja, kom maar. Hè? Zo, hè. Buikje vol, hè. Lekker gegeten. Hè? Ja. Hè? Je wordt al een oude opa. Oh nee, ben je al een oude opa? Hij is 13. Dus ja, goed. In ieder geval, dat is dat. We wachten tot Daan dadelijk thuis komt. En dan gaan we even zien. Als het te lang duurt, mag je hem dan zoeken. Ja, die zal wel denk ik op één plaats zijn. Ja. Bij een ander vriendje. Dus, maar dat is zo slecht weer als nou. Want gisteren hadden we ook met Daan en twee kinderen hadden we dat. Dus we hadden 3 kinderen in één keer hier. Dus ja, goed, het is wel altijd gezellig als die komen. Dus, ja, ik ben wel heel makkelijk in hoor. Ja, alleen, wij doen niet zo moeilijk. Toen hadden we komen. Toen had ik gezegd, nee, dat was wel even te veel. Ja. Maar goed, in ieder geval, dat is dat. Daan zal denk ik dadelijk thuis komen en anders gaan we het even zien hoe of wat. En dan zie ik jullie zo meteen. Ja, dus in ieder geval, tot later. Okidokie. We zijn even een tijdje verder en ik ga eten maken. We hebben vandaag makkelijk. Ja, en Daan wou niet gaan extra trainen, maar goed, dan maakt het niks uit, want het is toch slecht weer. Dus, oh, wat een gedans. Huh? Wat een gedans. Nou, Linda eet dit. Dus ik heb wat anders met zalm, is dat. En wij eten zal ik zo even, oh, zal ik heel even laten zien, want ik moet het toch even openmaken. Ik ga jullie toch even neerzetten. Oh, blijf staan. Hij wil af en toe niet blijven staan, dus... Ik neem jullie gewoon gezellig mee. Nou, in ieder geval, dat is dat. Er was nog macaroni over. En dat zijn flinke bakken. 2 bakken, dus die ga ik opwarmen. En dan kunnen we dadelijk heerlijk lekker gaan eten. Ja. Dat is voor Linda. Dit is voor ons. Hoef ik ook niet af te gieten. Wel een beetje boter erbij. En tenslotte is het toch dadelijk klaar. Hier ook een beetje boter bij. Eigenlijk hoeft er geen boter bij die zalm. Maar niks eruit. Is niet erg. Dus ja, goed. Dat is dat. Ik neem jullie gezellig mee met eten maken. Toppie! Ja, dat is wel wat anders. Kijk, een soort spaghetti-achtig is dat. Ik heb het nog nooit gegeten. Of, ik heb het nog nooit gehad. Dus, ja goed. En dan zijn we ook dadelijk heerlijk lekker op tijd. Klaar met alles! Ja. Want ik had toen straks ook al een beetje geëdit af en tevoren, want ja, ik wist dat niet tot de wedstrijd niet doorging, of de training niet doorging. Dus ik heb een beetje voor geëdit, dus ik hoef hem dadelijk alleen maar op YouTube te zetten en dan ben ik klaar. Oh, dat mag niet. Zo, dan doen we dat even zo. Even uit elkaar. Ja, nou, het heerlijk makkelijk vandaag.
Laat dat hier ook naar. Oh. Nou, dat wil niet lukken. Dan doen we het maar zo op deze manier. Zo. Dat ruimen we strakjes, ruimen we dat op. Zo. En dan gaan we heerlijk koken. Of opwarmen. Tra-la-la-la-la-la. Tra-la-la-la-la-la. Tia-la-la-la-la. Zo, even omdraaien. Ik ga het heel even laten zien. Linda staat achter mij. Ja. Plotseling. Het is koud binnen. Ach, het is ook winter, hè. Linda. Kijk, dit is de maaltijd van Linda. Ja. Laat dat maar even. Is wat anders. En wij gaan dan hier heerlijk. Volgens mij kan je dit op de mat niet vonden, ja. Ja, dan maar even op de pan. Dat is wel goed. Dus dat kan een beetje wat beter uit elkaar vallen. Als in de magnetron. Ik ga wel alvast tafel dekken. Ja, Linda gaat alvast tafel dekken. Ik neem jullie gezellig mee met eten maken. Ja goed, dit is eigenlijk zo klaar, hè. En dat andere ook eigenlijk, dus ja goed. Dus, en dan neem ik jullie zaterdag mee met de zaalvoetbalwedstrijd. De laatste van dit seizoen. Oeh, dat ruikt lekker pittig. Bye bye, lieve. Nee, laat maar, is goed. Hij eet er vast. Aan mijn vinger, of het. Laat maar zitten. Yes. Ja, Linda vindt dat opgewarmd niet zo lekker. Nou goed, ieder zijn eigen dingen. Dat kan. Ah, Linda. Wat hè? Zeg, je vindt dat opgewarmd dit niet zo lekker? Nee, hè? Dat klinkt heel raar. Maar spaghetti of macaroni wordt opgewarmd. Niet mijn ding, ben ik eerlijk. En dan neem ik voor mij Michel en Mal, denk je niet. Ja, de kat komt ook. Wat lekker! Oeh! Ja. Ik was deze. Dan gaat hij wel. Ja, en de tafel dekken zoals je kunt zien. Dat is nog kei en kei hard. Lijkt wel of het buiten heeft gelegen vannacht. Ja, dat is eigenlijk zo klaar. Dan hebben we een rustig avondje. Ja, je bent gezorgd, Sjaad. Jij hebt uitgevallen, nee. Moet het heel even erin? Wat ben je, zou je moeten doen? Ik probeer het even wat kapot te maken. Oh, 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 oh. Voorzichtig, hè? Ja, ja. We gaan niet schieten, joh. Nee, nee. Ik ben een beetje uit mijn plaats. Ja, zet ik nog eens even wat lager? Nee, wacht even. Kan ik nog de verkeerde? Oh, wat mag ik de verkeerde knop in? Ja, dat regel ik wel. Dat komt goed. Gaan we het even anders doen? Even een schilmesje. Nou, het is maar wat, hè?
Ik ben niet linkshandig, dat is het. Zo ja. Ruikt wel lekker. Oh. Wie, ik? Jij ook. Dank je. Jij wordt het lekker parfum. Vind ik heel aardig bij jou. Ja, jij wordt het parfum lekker over Theo. Je weet het. Theo de rand altijd. Oh. Het komt goed. Geduld brengt de mens, zeggen ze, hè? Nou. Dan gaat het ene is dan los aan het gaan. En dan blijft het andere vast. Ach ja. Tra la la la. Tra la la la. En dan is dat. Tra la la la. Hij wil dat even hier. Ach ja. Ik kan dit dadelijk zo bij Linda op het bord. Oh, had Linda die per ongeluk uitgedaan. Ah, oké. Dan komt de arbeid te mal, hè? Ja, ja. Lekker warm maken. Heerlijk. Oeh. Feeling hard, hard, hard. En ja, dan zijn we heerlijk aan het koken. Dus, ja goed. Ik ga jullie even verder. En dan zie ik jullie zo meteen. Zo, het eten is klaar. Dus ik ga dat heel even meenemen op tafel. Yes. Nou, en dat van Linda is ook helemaal klaar. Dat is haar maaltijd. Voor Daan en mij hebben we dit. Dus, Daan, kom je lekker eten? Ja. Kom, lekker warm eten, schatje. Dus wij gaan heerlijk lekker eten. En dan gaan we dat eerst even doen. En dan spreken jullie later wel weer. Okidokie. Zo, wij zijn klaar met eten. Daan is hier. Dat is weer gek aan het doen. Maar ja, goed, dat is normaal, hè? Ik heb geen armen. Nee, Daan heeft geen armen meer. Och, zielig jong. Heb je de armen verkocht? Ja. Dag al. Nou, wij zijn klaar met eten. We gaan het even afruimen. Dus dat gaan we eerst even doen. Linda was al bezig. En ik ga even hier even alles opruimen en schoonmaken. En dan zien jullie dat zo meteen wel weer. Dus in ieder geval, dit gaan we eerst even doen. En dan spreken jullie zo meteen. Zo, we zijn even een tijdje verder. En we hebben de tafel afgeruimd en schoongemaakt, zoals jullie zien. En Daan is zich boven aan het douchen. En ik heb de aanrecht even helemaal mooi schoongemaakt. Inclusief het gasfornuis. En de spoelbak ook even. En ik heb al bijna alles van het ontbijt klaargezet. Dus, maar ja goed, de boterhammentrommel van Daan. Die zit in de vaat. Dus en dan is het alweer langzaam tijd om te gaan afsluiten. Dus in ieder geval, dat is dat. Linda is ook even naar boven. Die is ook boven allerlei dingetjes aan het doen, maar dat maakt voor de rest niet zo heel veel uit.
Dus in ieder geval, ja, dan ga ik bij deze de vlog echt dan afsluiten. Want ik moet dan nog die vlog online zetten. Ik had vanmiddag al een beetje geëdit. Ja, ondanks dat we dan vanmiddag toch even bezig zijn geweest, heb ik dat ook even tussendoor gauw gedaan. Dus, en dan is dat ook alweer dadelijk klaar. Dus in ieder geval, dat is dat. Ik ga echt nou de vlog ga ik afsluiten, want dan kan ik ook dadelijk lekker de pyjama aandoen en de was. Wat ik had aangezet, die is ook al bijna klaar. Zoals jullie zien, oma. Dus die moet ik dadelijk ook nog even op gaan hangen. En dat ga ik dan dadelijk ook dan nog doen. En dan even kijken met een andere was nog aan te zetten, maar dat is dan voor later. Dus in ieder geval, laat in ieder geval even een leuke reactie achter deze vlog. Dat zouden we hartstikke leuk en fijn vinden. En dan ga ik nu echt de vlog ga ik afsluiten. Dus in ieder geval, vond je dit een leuke video? Deel en like. Vergeet niet te abonneren en klik op het belletje. En dan zien we... Spannend. En dan zien we ons de volgende vlog weer. En in ieder geval, hartelijk dank voor het kijken naar deze vlog en al die andere vlogs. En dan wens ik je in ieder geval een hele fijne... Mogen jullie zelf invullen. En zoals Linda altijd zegt, blauwe duimpjes aandrukken en te abonneren. Dus blauwe duimpje en het belletje even aanklikken. En dan zijn jullie altijd op de hoogte van onze nieuwe vlogs. Dus in ieder geval, tot de volgende vlogs. Tot morgen in een gloednieuwe vlog. Doei! En hartelijk dank nogmaals. Dus, doedeloe, doei. Namens ons drieën. Dag. Tot morgen. Doei.